Rensborgers, Ecobouw Salland. Wij bouwen met natuurlijke materialen en een aantal jaren terug, misschien wel 9 of 10 jaar terug al, hebben we kalk-hennep ontdekt in Zwitserland. En dat introduceren we naar Nederland toe. We zijn vandaag in Zoetermeer, bij de Zoete Aarde. En achter mij zijn de vrijwilligers allemaal keihard aan het werk met de kalk-hennep. Dat is een van de mooie aspecten van kalk-hennep, is dat het een heel eenvoudig bouwmateriaal is, wat zelfbouw heel dichtbij brengt. Wij zijn Jomer en Sneer. We zijn architect en door de tuin gevraagd om een ontwerp te maken voor een nieuw paviljoen. En we zijn ongeveer, ik denk 3 jaar geleden mee begonnen. Ja. Nou, we hebben eerst een ontwerp gemaakt en daarna moest er subsidie aangevraagd worden. En nu het afgelopen jaar wordt het gebouwd door... voornamelijk door vrijwilligers. Nou, vandaag is wel een speciale dag omdat we met hennepkalk de muren aan het storten zijn. Ja. Dus dat is wel heel cool om te zien hoe dat er nu uitkomt. Kalk-hennep bestaat dus uit hennepscheven, hennephout. Dat zijn de resten van de hennepvezelindustrie. En die mengen we met een kalk. Dat doen we ter plekke met een mixer van 300 liter. Dat gaat in bakken en vanuit de bakken gaat het in de bekisting. De bekisting trekken we weg en dan hebben we een op maat gemaakte, in situ gestorte kalk-hennep. De hennep heeft hele specifieke eigenschappen. De hennepplant is een hele oude plant en die heeft heel goed geleerd om zichzelf te handhaven in de concurrentiestrijd. En dat doet hij onder andere door snel te groeien. En snel te groeien kan hij alleen door een hele specifieke vatenstructuur te hebben in zijn stengel. Ja, die vatenstructuur, die poriënstructuur, die zit nog steeds in de scheven van de hennep en die gebruiken we ook. Ja, dat geeft juist hele specifieke mooie eigenschappen aan de kalk-hennep. Het bindmiddel kalk, dat is een luchtkalk die hard uit door opname van CO2. En omdat die hennep zo hard groeit en de kalk CO2 opneemt uit de lucht, hebben we te maken met een CO2-negatief bouwmateriaal. En ik denk dat we dat in deze tijd dat we dat nodig hebben. Een CO2-negatief bouwmateriaal klinkt niet goed, maar is juist precies wat we nu nodig hebben. Wij wilden eigenlijk een gebouw maken waar mensen kunnen ontmoeten, samen feestjes vieren of samen koken en koffie drinken samen. En, het idee eigenlijk was om een uitnodigend paviljoen te bouwen. En dat zie je ook in de architectuur voorkomen. Met een grote dak heb je meer een soort van uitnodigend gevoel erbij. Heel interessant of mooi is dat je eigenlijk een hele grote opening in het midden hebt. 6 meter met schuifbouwen die helemaal kan schuiven. Dus, ja, dat maakt het paviljoen gewoon helemaal open en kan je eigenlijk doorkijken. Als je binnen bent voel je ook alsof je buiten bent eigenlijk. Het paviljoen is een van onze eerste projecten. We zijn Burma Dugger architecten. En we proberen een mooie, open en uitnodigende en duurzame gebouwen te ontwerpen. En dit eerste project is daar een heel mooi voorbeeld van.
kalksteen vermengd met hennepscheven geeft dus een monolithische gevelafsluiting. Dus één materiaal wat zorgt voor de gevelafsluiting is als stukdrager. Het is de wering tegen de brand, het is de wering tegen het geluid. Het is je isolator tegen de warmte, tegen de koude, maar ook tegen de hitte. Opname van warmte doet het in een dikte van 38 centimeter gedurende 12 uur. Gedurende 12 uur neemt het warmte op en staat het dan weer af. Dus 's nachts geeft het de warmte af, daardoor krijg je een gelijkmatige temperatuur. Zoals meer biobased materiaal is kalkhennep in staat vocht op te nemen en vocht af te staan. Je krijgt dus ook een gelijkmatige luchtvochtigheid in huis. En die combinatie, een gelijkmatige temperatuur, een gelijkmatige luchtvochtigheid, een bufferende kwaliteit in de zomer en in de winter, maakt dit materiaal eigenlijk perfect voor comfortabel wonen. Nee, nog lang niet. Ja. Heb je hem? Oké. Ja, aan de achterkant. Wij zijn tevreden. Het is hartstikke mooi geworden.